Ja, komt u. Het is tijd voor kerstmis. Leg je wapens neer. Oké. Kan die nog helemaal een keer overnieuw vanaf het begin helemaal? Het is tijd voor kerstmis. Dat vieren wij wereldwijd. Geef elkaar de hand. Wees eens tolerant. Nou, wij zijn een videoclip aan het opnemen van ons nieuwe kerstnummer. Ja, dat liedje dat heet Kerstmistijd, Christmas Time. Dus een combinatie van Nederlands en Fries. Nee, Engels. Pardon. En het nummer is gemaakt in een stijl van Band Aids of zo. Hoe heet die band? De Band Aids? De band is die heet Band Aid 1984. Do They Know It's Christmas? 1984, toch? Ja, uit 1984. En dan in die stijl. En dan dus zingt George Michael ook in. Hoe George Michael in dat nummer zingt, daar kunnen wij natuurlijk niet tegenop. Want hij doet dat natuurlijk veel beter dan ons. Maar dat maakt voor de rest niet uit. Wij doen ook ons best. Wij doen het op onze eigen manier. We gaan nu naar de volgende locatie. Dat is de Friese gezin. Het Friese gezin, maar ze willen liever net gefilmd worden. Dus, ja, want dat maakt het niks uit, want wij gaan gewoon de hinnen. Ja, want het is toch voor een videoclip, dus Ja, je moet al filmen kunnen, toch? Ja, dat is wel weer. We gaan gewoon hinnen en we zijn vol. We joggen wel. Oké, hoor. Zo goed. Ja. Zo is goed. Dat is goed. Nee, en zo. Zeg maar als je klaar bent. Ja, ik ben klaar. Ja. Komt-ie. Het is tijd voor kerstmis. Klopt het dat dit je laatste keer wordt? Ja, dit wordt onze laatste keer, ja. Ja, dus dat vanaf 1 januari, dan stoppen we als duo. Ja, En vanaf 1 januari dan stop ik zelf ook met nieuwe liedjes uitbrengen, maar ik heb genoeg nummers. Ja. Maar ik blijf nog wel optreden. Maar het is toch schande dat je hem als duo ophoudt en je bent zo'n bijzonder duo? Ja. Dat weet ik, maar ja... Het werd gewoon te veel voor is. Het wordt gewoon wat te veel. Dan blijf ik zo zitten, dan maak je zo'n foto van die kerstboom. Nou, wat moet ik dan doen? Ja, dan zoom ik zeg maar uit van die kerstboom. Het gaat hartstikke goed nu. We liggen gewoon op schema en het gaat eigenlijk sneller dan verwacht. Maar je maakt hier nog wel even niet een spectaculaire laatste krieg dit van. Ja, ik heb er nog wel... Spectaculaire keer zit, ja. Absoluut. Deze kerstnummer met kerstclip, absoluut. Want dat gaat een bod hoor, echt. Ja, vanzelfs. Het is tijd voor kerstmis. So prepare yourself. Geef elkaar de hand. Wees eens tolerant. Ben en Ruud wensen iedereen hele fijne feestdagen en heel gelukkig 2018. We, Ben en Ruud, want to wish you all a Merry Christmas and a Happy 2018. Gelukkig een fijne kerstdagen. Merry Christmas and see you next time. Goodbye. Goodbye.